Na transplantatie kan het zijn dat er een kinderwens komt. En dan is het belangrijk om dit te bespreken met je behandelend arts. Dit zal betekenen dat we rekening houden met verschillende factoren. Onder andere de medicijnen die je gebruikt kunnen invloed hebben enerzijds op de vruchtbaarheid van degene die de kinderwens heeft. En anderzijds ook invloed hebben op het ongeboren kind. Verder is het ook van belang dat je realiseert dat de medicatie die je gebruikt kan leiden tot effect op de zaadkwaliteit, waardoor je wellicht minder makkelijk iemand zwanger kan maken, overgewicht kan krijgen, hoge bloeddruk, nierfalen. En dit zijn allerlei zaken die ook weer van invloed kunnen zijn op de zaadkwaliteit, maar ook wellicht op het vermogen om erecties te krijgen. Ten slotte moeten we hier ook nog nadenken over waarom heeft iemand nou orgaanfalen ontwikkeld. Dus je moet nadenken of er een erfelijke oorzaak is waarom iemand aan een transplantatie toe is gekomen. Dus je moet het hier hebben over erfelijkheid. En dat houdt ook in dat je het vervolgens ook moet hebben over sterfelijkheid. Dat uitblijven van die natuurlijke zwangerschap, dat kan meerdere oorzaken hebben. Het kan zo zijn dat het chronisch ziek zijn de zaadkwaliteit vermindert, waardoor een natuurlijke zwangerschap, dus via geslachtsgemeenschap of via seks, niet lukt. Het kan ook zo zijn dat de medicatie de zaadkwaliteit negatief beïnvloedt. In ieder geval is het belangrijk om, als de zwangerschap uitblijft, om een zaadanalyse te laten doen. Behalve effecten op de zaadkwaliteit kan het ook zo zijn dat het chronisch ziek zijn of het ondergaan van een transplantatie effect heeft op de zin in seks, de mate van opwinding tijdens seks en de erectie of de zaadlozing. Zo kan er bijvoorbeeld een droog orgasme zijn waardoor zwangerschap op een natuurlijke manier uit zal blijven. Vaak zijn er ook andere manieren om dan toch zaadcellen te verkrijgen voor zogenaamde geassisteerde voortplanting, ofwel IVF. Ook de mentale processen door het lange en zware ziekteproces spelen vaak een rol bij de seksualiteit. U kunt daarvoor ook de filmpjes die we hebben gemaakt over intimiteit en seksualiteit na transplantatie bekijken.